Goedemiddag mensen, ik groet. Ik ga niet lang live kunnen blijven. Maar toch moet ik gewoon een chat live naar hoe begin ik optimaal live en ik ga het ook vaker doen. Maar dus hij zei dat ik weer fuga a 15 moe langer die stagiaires die jullie hoeven moet maken met hun rommelbeleid. Maar houden jullie nog even vol. Ja. Lek voor sabi dat een jaar op pas naar een commissie baka. Minister die nou dat vorige week zo schaamteloos is die sma. Die geeft aan het eind van limbo aan dat je nou een gronden voeren wat de commissie deba. Ik vraag me af als we kunnen nagaan hoeveel commissie deze regering al in het leven heeft geroepen en hoeveel dit allemaal de staat kost. Want de commissie kari im arkiboom. Je hebt ook vaste commissie en vaste commissie betekent winst asmagwe amoni ego doro. Ja, het is zielig. Middag broer Redman Faya, welkom. Akondre voor commissie. Niet tegenwoordig een minister. Tegenwoordig nou een loos aan heeft zijn akondre. Maar ik geef u een voorbeeld. Ik ben minister van een ministerie. Dat betekent ik ben hoofdverantwoording van die ministerie daar. Dat vaak kan dat in plaats van onderzoekatorie, mijn potwalcommissie in Sami, de hoofd soms ook toe, zo doen die zieke mensen, ja. Dus een minister heeft de hoofd in commissie voor die opdracht voor onderzoek aan. Hoe denk je dat maar uwichi? Als een minister dat is soms een dena commissie like hoofd. Money en jan tap hoog niveau. Dus tegenwoordig aan minister niet verantwoord tomorrow. Money lassie, commissie. If voor dag was aan, commissie. Was aan voeren, commissie. Wallo commissie, alifa money kan ta nyang. En de regering moet bijna 40 of 50 commissie. Een nieuwe manier om geld te innen, een nieuwe manier om geld te stelen, een nieuwe manier om rijk te worden is commissie. Wie slaapt zal blijven slapen. Ja, toch dat man van de mij keurde maar eigen met die. En dan volgt nee begrijp ze de commissie op een constant. Want alle de commissie op iedereen naar boemoezaan. Die minister is gewoon daar, ze is bevoegd, ze is bekwaam, ze is hoofdverantwoordelijke. Zij moet haar werk kunnen doen. Is ze die bekwaam wegwezen. Nou een commissie rommel. Constant een commissie waarvoor een jaar op een pak weer een commissie. Met ik in een nieuwjaar. En minister kan morgen wijs. Ik is morgen krachtige gezondheid wijsheid in een nieuwjaar. Want ik kan morgen doen. Weer een commissie. Zij zei Fugami, waarom zit je daar zo? Je bent toch geschoold? Je bent een hoofdverantwoordelijke. Ben je onbekwaam? En je mag gaan naar de meeste voor de man die is die naar commissie. En de regering ik keur alles aan visrevi. Daarom de man ik zit ook alles aan de boom. Alleen van tegen hoe luku van minister voor binnenlandse zaken if de werkelijk zullen van Google reporting de ina OAS bestuur. Lid voor als secretaris voor OAS. Van Uwani dat mensenrechtenorganisatie moest pitchoen. Van Uwani dat San moest de San moest de echt conform de normale zaken. Dat nou aan inmengen in de zaken die zien. If als minister voor binnenlandse zaken die naar OAS bestuur. Van je want dat DNA om te kijken serieus dat de man onderzoekatories het unere next. Ondanks mij tegen de zandisi. Ja, dan die dingen ook niet goed doen, maar dat dingen die soms even een minister de hoofd van een commissie, daar hebben ze hun leden erin, dan want to via peer of want to transma en yang staat de crossbay en dan volgende schandaal, de agent de mij te was schandaal sa ook toe, want dan komt er weer een andere commissie. Jij bent minister en ook als je even komt betrouwbaar over naar een zwaar wegtochtorie, one commissie op bijvoorbeeld neutralisten bedienen en dat is maar voor je partij of zo of een ministersreview, maar deskundigen gewoon, dat juristen en zo, dan we kan brief eten. Maar om locatori kosten alle de ministers bijna en die de commissie. Next na klaar na einde. Mitak sa meneer de commissie bij voor taki commissie mitak ay baya ook weer een commissie. Lek na einde mag een archief limbo hij horen vast maar einde met een commissie.
Dus dat betekent onze staat betaalt voor zomaar ministers en directeuren. Want als we constant commissies horen en zo. Ook de president is in mijn oog onbevoegd. Want als je daar zit. Ik vind hoor. Als je zegt dat je geschoold bent. Het werk aan. Heb je dit beleidadviseur nodig. Als je een pluspunt dat je hebt. Je kan niet alleen van besluiten nemen. Maar als je mijn commissie. Je hebt adviseurs. Commissies. Beleid. Zeg wat moro. Dat is zo. Maar we geven adviseur. Nee, de adviseur op een commissie is beter. Dat de man jij toch about bezuinigen. Nu op een commissies. We poelen team af op een commissies. Want ook als je poel ambtenaren 100 dollar. Dan moet je gaan bezuinigen. Zo'n beleid dat je bezuinigt true. Maar je poel ambtenaren op een commissies. Dat was wel kou. Dan afroken wij doen. Ik haal 10 ambtenaren weg en ik open 15 commissies samen doen. En blijft weer geld. Toen hij bezuinigt. Na goed weer korak volop. Abab geeft de stadsmensen schande. Die grondconversie gaat doen. De man is dat. Dus ze moeten echt blij zijn. En ze zegt dat het volk 15 maanden rustig wil zitten. Voor de kan besturen. Maar met biggie ding. No met de vast next morgen. Want alles is een rommel. Nu aan minister het taki futja de score. Gwa 3 uur. Dingen van het buitenland overnemen. Is mooi, is prima. Maar vergeet niet, je leeft in realiteit. Je leeft in jouw eigen land. Met jouw eigen problemen. Met een ander klimaat. Weet je wat het is wanneer je op school zit? Dan in een jang. Andere keren, want je vrouw brengt nu. De meeste docenten die je kent. Zeggen me vaak op het veld in het acties. Dat naar dingen brede die de chingwa scoren. Zo zwaar is het. De meeste docenten, vooral die was al op mijn boek atigi afvak. Loop de studenten of ding. Neem brood mee uit huis. Chagwa scoren die studenten. De meeste docenten ontvangen ook niet goed. Worden slecht betaald. Je hebt niet eens die issues daar opgelost. Voor dat elkaar verdiend boem. Onze scholen zijn open. Zo'n fire. Iedere keer loopt na 1 uur volg les in een klas. In dat fire zo. In de chinoma focus. Er is geen aircondition. Ze willen wat uiterlijk aan goed doen. Het volk weet het. We weten het allemaal. Daarom het volk is door 15 maanden. Maar iedereen vast niks. Hoe na Urko in deze next. De klas napt naar Urko. Dat je wat jaren gwa 3 uur. Dat je na wat moederlatie aan de docenten ba. Dat betekent in pijn. Dus docenten mogen voeren ook toe. Input. En dan gaat dringen hier ook toe. En dat je nou maar focus. Die man wil iets doen, maar is dat die man niet is wat samen mee doen. Voor dat anders wordt de regering niet. Nou, de regering per vertrouwen dat hij is maar vertrouwen. Want daar is maar, we gaan die kinderen eten en drinken geven. Sana voor een man. Dan gaan de Chinekis niet aan de Chinepina. We kunnen deze regering niet vertrouwen. Goedemiddag, Jim Prado. Alles goed met je goed doen? Hoe dan maar vertrouwde man die zie. En zodra chance een man open maakt om iets te beloven, kon hij komen erg. Ik weet niet of je merkt op. Hij maakt misbruik van zijn macht en hoedanigheid om straffen van dat hij. Jullie president in de kan beloven gaan dat je zo dat tegenovergestelde. Of takwasan, takaukomboom, lucht in de tunnel, of takwamerk dis op, dan gaat hij komen erg. Het kan niet, het mag niet, betreft je behoren voor. Want vanaf aman tak 50 jaar VAP voor Suriname. Walo bumusan. Kort daarna. EBS-zekering. SWM-zekering. Van de karing. Oliekoers-zekering. Bensin na kering bakato. 50 jaar VAP na 70 jaar misschien niet horen bij. Is dit die dan zo wanga kondre baka? Verhogingen. Donation. Net horen van een vergadering. Net hoe we een vergadering een soldaat via Peace of Suriname, dit is Suriname dat. Net hoe we een vergadering, nee, ik koos ik krim bakken. Is dat een joke? Biggie joke? Dan moet de school ook wat later beginnen in plaats van 8 uur. Liever niet, weet je waarom? Wat is dat is wel waar, maar onze klimaat, toch nogmaals. Ik vind 8 uur is goed. Nou, het kan zelf ook eerder, dan is het lekker cool. Na 1 uur
dat je een beetje waaraan fuga, vooral kleine kinderen, een beetje waaraan fuga en zo, weet je. Je gaat het niet kunnen controleren. Het systeem is gewoon na goed qua schooluren. Ze willen gewoon iets proberen dat het duur te staan weer zal kosten. Ik vind van, los is het ene probleem op voor ze gaan naar trouwen. Nu heb je docenten die ontevreden zijn, verplegers die ontevreden zijn. Los is daarop, dat op. Maar als je op een los dat op, dan heb je een trabbeleid. Maar kan afstaan weer doen. En daarom, Lucas aan voor militaire hospitaal. Last money zo'n gebouw aan. Aannemers hebben geld gemaakt. Zo is deze regering. En daarbij doen ze een expressie. Nou zijn we bouw gebaas. Na expressie aan de mij doen. Na mix maar kon goed doen. Is mij bouw gewoon zo machine. Wallo afstaan. Probleem van Majoro, dan moet je ook wat meer hebben gelezen. Goedemiddag Masha Krolens. Zolang allemaal niet op een moffel tegen tak mensen. Het komt goed. En we gestort. Brief me money fassie. We gaan op staan. Want tekolo. Zoals je maar stak TV buis. Brief me want tekolo tekkie. Of we gaan op staan. Het is zo triest. Maar je kan hem niet vertrouwen. Zolang je iets belooft. Is het tegenovergestelde. Ik ben moe van deze gasten. Wij hebben het gestopt. Wat hebben jullie gestopt, meneer Redman? Ik word echt moe van die man. Ik volg die man niet nu, hè. Ik volg hem niet nu. Dus ook al wil je hoop hebben, soms zodra je iets is bijna dat wat je begint te boy. Zo te goed dadelijk, bakka. Zolang een man belooft wat er kan nog gebeuren. Ik kan horen idee. Wat het tegenovergestelde dat ik kan konden. Oh, jullie hebben die bouw gestopt. Hey, en ik heb gehoord, hè, want ik heb mensen die daar zo werken, die me hebben gechat en zo, dat de bouw door Guyanese werd gedaan. Ook dat is een kwalijke zaak, want we hebben ook Surinaamse ondernemers, vooral in zo'n crisis. Waarom laat je de Surinamers niet bouwen, weet je? Waarom Guyanese? Dus je ziet dat die mensen echt een andere plan met Suriname hebben. Ja. Nou, van weet je dadelijk, unoms kreeg je toetje tak buitenlanders, lai, moren, blakken, maar je na kondre tangalas. Toch? Je hoort niks bij je na kondre, die en je hoort niks bij. En die en op me voor je niks. Voor tak van, om je asielzoekers, je zijn tekkie. Weet je, wat zijn de voor- en nadelen voor ons land? Wat ga je de mensen geven als de mensen komen? Nou, en het samen die verwantelijk dat is maar kies goed, want het is logisch. Wanneer mensen in je land komen, moet je de mensen een goede woongebied geven. Een salaris of werk, weet je, een plek om te blijven. Dus ja, ze hebben die mensen waarschijnlijk. Die mensen gaan niet zomaar komen in je land. We moeten niet dom en achterlijk doen. Ze hebben een deal met die mensen gemaakt. Die man ook tegen volgen, want ze zijn achterlijk. Maar we moeten gewoon leiders hebben die eerlijk zijn. Weet je, ik merk zo in mijn uitdag voor verkiezing. Akonder is al zeer. Als je zegt, ik meen no maar dat kan zo weer, meen no witte of soort witte of na wit of wat ik had man. Of je zegt, ik de Haiti hane of wat ik had man. Mina sabi. Maar daar ai, want dadelijk wordt die na kondre, dat is maar zero. Ja, koda ai. Toch, voor dat telling bij. Hoeveel mensen hebben we in het land qua buitenlanders? Hoeveel kunnen we wel nemen en hoeveel niet? Kalabila water, maar dat als spaarmag is. Vandaag is. Ik denk morgen is die zaak toch van Bouterse. Dus Tamara, ik denk dat ik kan dit. Voor de arka uitspraak is me vrij. Goedemiddag, ik werd ook moe van zijn boy. Als ik chance krijg, ik hoofdpijn. Daarom kijk ik niet meer naar hem. Ik wil hem ook niet horen. Ja, is morgen, ja. Vooral aan de juwere. Aan de juwang. En dat is wel slecht voor mij natuurlijk. Want voor iemand die van nieuws houdt, blijft je ontwikkeling achter. Men kan die mensen stem gewoon niet aan. Dat ik al weet dat ik gewoon te maken kan krijgen met een rommel. Of met iets dat bijvoorbeeld het tegenovergestelde gaat zijn. Dan mijn kind met tv ook toe. Of met radio. Of dat met telefoon. Ik kan hem gewoon niet meer aanluisteren. Het is gewoon irriterend. Je begint agressief. Je voelt naar iets reflecteren. Maar sting. Niemand haar bevoegdheden zijn beperkt.
Ik had dat ook gewoon meer dan maar pura PG. Een APG, dan maar een goed akkoord naar bepaalde zaken. Hebben ze iemand anders benoemeren en zij beperkte bevoegdheden. Maar je kan wel zien, en dat betekent we even de laatste live. Want dit is naar mijn laatste doel. We tegen in een takkie. Je kan gewoon nu openlijk zien dat een PG het werk van de regering moet doen in Suriname. Als je dat niet doet, dan gaan we je straffen of gaan we je weghalen. En in die context kan je een PG nu plaatsen. Van je zit daar, voor schakel met tegenovergestelde partner uit, weet je. Voor doe Roko, schakel dit maar uit, sloot dit maar uit. No onderzoek mis aan. No doen ik saip aan de regering, liep vrij, liep schotvrij. Weet je. Wat zijn de bevoegdheden van die PG? Want mijn volk alles zijn, mijn koor, mijn jaren zijn via de volgers mij wel. Zeg hem de pingi. Is er een soldier ook te bedanken op me voor door. Maar tegen me, want toen zijn van PG. Maar ik volg niet alles. Het samen is schrikken als alleen maar dingen moet tekenen op papieren. Als bevoegdheden. Zolang je niet naar het pijpen danst, dan ben je niet goed. Zolang je naar het pijpen danst moet zijn, denk ik. Oké. Wat zij hebben bevoegdheden wanneer dat maar fire, want mijn lees de bevoegdheden vast, maar het is refi. Kan je dat tekenen of wat? Misschien ook niet alles tekenen zelf. Maar mensen, laten we even volhouden met tegen. Ja, dat ook toe even voor de stagiaires. Ja, dat zijn de love dingen gaan konderen. We zien steeds dat het alleen maar gekker kan worden. Dan je het nieuws en met bekend bussenerij. En zo. Alleen maar chaos in het land. Maar we hebben nog maar 15 maanden. Tayu beren, wees van moeilijk. 75 jaar VAP, na 70 jaar VAP is constant staking van bussen. Hongersnood, stijging van de koers elke dag. In de maand horen bij, ligt van 1 januari begin koers stijgt, bakka. Dus bijna elke dag of elke week heb je een koersstijging. Als je niet overhand nodig in de maand controle moro. Dan heeft die man lef om te komen beloven. Want Chipot die ambtenaren kies van Chinese koopkrachtversterking. Nooit meer dan 1800 SRD koopkrachtversterking naar 1500 en naar IT-berg naar de low dat die 1000 SRD. Maar president nee kies. Sowieso moet hij meer krijgen als president. Maar nee kies zo'n ching 5000 of 10.000 koopkrachtversterking naar een salaris van nee. De man dat na 1,5 miljoen naar 1,5 miljoen gaat luchten met kiezen. Dat betekent afvallig naar een slaaf. Weet je dus maar like slaaf voor. Hoe kan het dat jij zo'n grote koopkrachtversterking krijgt, want je neemt uit, maar je verwacht de afvallig moest uit naar een weinig stand als mij verdient ba. Hoe salaris biggie ba. Dat is op het 1,0 zoveel miljoen. Dat report is maar zeker laag dat en daarna IMF taki ammonie zou dus mee verdient zijn abnormaal laag. Want de man is naar express en de mij doen alles maar nu. Sommige lezers niet of verstaan niks, maar ze ondertekenen maar raak. Dat is allemaal. Ik moet eigenlijk 5:30 weggaan. Ik moet een paar mensen gaan halen. Dus ik ga mijn live niet echt lang houden. Misschien kan iemand uit aan chillen. Precies, de advocaat-generaal AG heeft doorgaans geen bevoegdheid om opdrachten te geven voor huiszoekingen. Die bevoegdheid ligt meestal bij de opsporingsinstanties en rechters afhankelijk van de juridische procedures in een rechtsgebied. Het ligt in Suriname bij de rechters, denk ik. Hè? Alle OV's zijn op sporingsgericht deels. De AG is gewoon meer belezen natuurlijk leidinggevende. In Suriname is het de rechter, hou me tegen goede, die als opdracht geeft. Moet even weer nagaan, maar ik denk de rechters die geven dan de bevoegdheid aan die mannen. Maar soms gebeuren dingen gewoon conform de abnormale wegen. Bijvoorbeeld als de agent thuis komt halen, dan moet die hem
warning hebben, een brief hebben en die geeft de rechter. Als ze je gesprekken willen beluisteren, moet de rechter ook toestemming geven. Zo werkt het hier zo. Maar soms komen agenten gewoon en niet meer je telefoon en vragen je telefoon. Bij mij althans was het ook zo. Omdat ik sabi, maar ik weet ook in welke staat we leven. Dat die agent me gewoon vroeg naar mijn telefoon. En ik zei, nee, het is mijn privacy. Je moet een degelijke reden hebben om het op te vragen. Ik moet bijvoorbeeld staatsgevaarlijk zijn of zo een gevaar dreigen voor land en volk. En de rechter moet het dan middels een brief aan jullie geven als toestemming. Maar ja, ik wil natuurlijk vrijkomen. Want als ze behoren met de rechter, we gaan verlof. En dat is wel Suriname met deze regering machtsmisbruik. Dus dan ben ik dan met mijn telefoon. One with de telefoon voor mij. En die deuren also be locked out everywhere. Want zo dom zijn deze ezels wel. En ja, ik ben later vrij voetig gezet. Want ze vonden dat gewoon reden hebben de verstroten midden. Maar dat mijn man die... Want inspect bedrijf misdrijf je hè. Dat je mijn loop moet ze gaan maar loeren. Maar ik ga het nooit meer. Inspecteer de whip. De whip ja. Haven. Je manipuleert met de wet, we gaan je loeren. Is een bedreiging, maar ja. Laat maar gaan. Zo se lobby LC die sa radio. Hey smalamang. Veel gonde voor. Middag mata adraai. Maar kijken, ik heb heel veel berichten gemist denk ik. Er is een PI-man die een auto en een lijk. Wat ik wil bakken. Uit de rivier heeft gepi'd. Waar is hij om ons met chat te helpen? Verklaring. Nou weet ik niet meer. Jullie zijn niet leuk hoor. Jullie zijn echt niet leuk maar mensen. Link, maar ik ben ziek. Ik ga zo meteen contact met je maken. Ik ben wel straks in een vergadering. Dus dan ga ik je misschien ervoor straks naar mijn live of daarna contacten. Hij wil je weer voor de volgende bit naar laten. Dat is allemaal verder. Welkom Christian Kotzebu. Welkom in de live. Welkom. Jullie gaan zo snel man. Mensen gaan mijn live hierbij eindigen. Dit was mijn korte live met jullie hoor. Hoe ben ik even kort weer. Maar ik kom sowieso weer live. Het is wel grappig met jullie soms. Ik groet. Ik moet in een vergadering zijn vandaag. En tot gauw. Ja, nogmaals mijn woorden naar jullie allemaal toe. Stay safe. Kijk om je heen. Eet en drink niet zomaar. Als je uit huis gaat je naar NDP'er. Om je heen. Want tegenwoordig de mama schakelen alles maar uit. Ga je live en het lag je vrede. Maar de man daarna winnie de man bij machtie. De man je manipuleert, de man doet aan machtmisbruik. Weet wat je zegt. Als je iets zegt, weet dat je bewijzen moet hebben. Heb je geen bewijs, praat in een adjuststory. Voor de man kan vangen, weet je. Want het is lastig als ze een strafblad geven, onnodig. En konden we misschien gebruiken zelf, weet je. Dus voorzichtig, we hebben ieder nodig. Nou, voor nafstroto, no toestand naf kon o loko nu wel, maar ook daar rustig, ja. Ik groet nogmaals en zeg ieder fijne middag.